Planten hebben stikstof en fosfor nodig om te groeien. Meststoffen zitten er vol van en daarom bemesten land- en tuinbouwers hun gewassen. De stikstof en fosfor die niet door de planten wordt opgenomen, spoelt weg naar beken en rivieren. Te veel stikstof en fosfor veroorzaakt daar de groei van schadelijke algen. Die algen doen het zuurstofgehalte in het water dalen. En het kost de watermaatschappij handenvol geld om dit water te behandelen tot drinkwater. Daarom test het Nu Redrain-project innovatieve filters die stikstof en fosfor opvangen voor het in beken of rivieren terechtkomt.